Zondag is er ook nog eens Erfgoeddag en dan is er weer heel wat te doen in het thema grenzeloos. En alle deelnemers aan deze Erfgoeddag die kan je trouwens vinden op www.erfgoeddag.be. Ja, en een van die dingen die je op Erfgoeddag kan beleven, dat is 25 jaar Limburgse-Roemeense samenwerking. En de heren die daar wat meer over kunnen vertellen, dat zijn projectcoördinator Patrick van den Nieuwenhof en pater Corny Nelissen. Een heel goedemiddag, heren. Ja, de link met Limburg en Roemenië, dat moet je mij toch eens even uitleggen, Patrick. Want dat is heel ver van elkaar, hè? Het lijkt inderdaad heel ver van elkaar. Laten we zeggen een goede 2000 kilometer van elkaar verwijderd. Maar alles is eigenlijk 25 jaar geleden begonnen. Toen dat, de plannen van Ceausescu bekend werden rond de systematisatie. Ja. Waarbij eigenlijk 8000 dorpen van de 13.000 dorpen zouden gaan verdwijnen. En als een soort van protestbeweging, niet alleen hier in Limburg, maar over heel West-Europa, zijn de gemeenten in actie gekomen en hebben dorpen gaan adopteren. Dat was het idee. Dus Limburgse gemeentes en steden hebben dorpen in Roemenië geadopteerd? Om te voorkomen dat die dorpen zouden vernietigd worden. En hoe kunnen wij van op die 2000 kilometer afstand tegengaan dat die dorpen daar verdwijnen? Dat was uiteraard een heel huzarenstukje om dat te doen. In een tijd dat er geen Facebook is, geen mail, geen mobiele telefonie, is het inderdaad de vraag van hoe zijn ze daar terechtgekomen. En een eerste actie dat ze toen gedaan hebben, is bijvoorbeeld een postkaartenactie. Een heel klassieke postkaartenactie. Ja. Waarin dat vanuit de coördinatie die in Parijs zich bevond, eigenlijk een dorp werd toegewezen. En dan zijn ze van hieruit, van Limburg, vanuit verschillende steden en gemeenten, in totaal een 40-tal steden en gemeenten hebben daarop ingetekend, zijn ze massaal postkaarten beginnen versturen naar hun Roemeense partnerdorp, maar ook naar de ministeries toe. Ja. Met de uitdrukkelijke vraag en de eis eigenlijk om te voorkomen dat dat dorp zou vernietigd worden. Ja. Connie, mag ik Connie zeggen? Ja, natuurlijk. Okay. U bent pater en u bent eigenlijk al 20 jaar actief of bent geweest in Roemenië. Ja. Tijdens die crisisperiode ook? Was je er van het begin al bij? Of? Wij mochten voor de revolutie niet binnen in Roemenië. Okay. En het is pas in 1991 dat ik werd gevraagd om naar Roemenië te vertrekken. Ja. Dus het is na de dood van Ceausescu. Ja. Toen kregen we weer vrije ingang. Want die Ceausescu, wat voor iemand was dat? Ja, het was een lange tijd voordat de val, was het eigenlijk een hele sympathieke man. Ja. Maar dan heeft hij op het einde zo wat dictatoriale trekjes gekregen. Ja. Hij heeft zich wat dictator gevoeld. En dan is hij begonnen en heeft ze zich heel vijandig mee gemaakt door het vernietigen van vooral Hongaarse dorpjes. En waarom moesten die dorpen eigenlijk weg? Hij wilde daar eigenlijk een agro-industrie oprichten. Dus alles meer naar de steden trekken, met de mensen uit de plaatselijke bevolking. Ja. En van die kleine dingen dan eigenlijk toch wel een grote steden maken met industrie en dan landbouw. Ja. En uiteindelijk dat mocht natuurlijk niet gebeuren, vandaar dat er hulp gezocht is overal, ook in Limburg. Ja. Nu, er zijn postkaarten geweest, heb je gezegd, maar wat hebben we nog meer kunnen doen? Ik neem aan, dingen onder de aandacht brengen, dat ook al wel helpt, hè? Ja, en zoals de pater heeft aangegeven, direct na de revolutie, dus tijdens de kerstdagen 89, heb je hier, omwille van het feit dat het kerstmis is, krijg je dat familiale gevoel. Ja. En het gevoel ook om iets te doen voor de andere mens. En de berichten die toen binnenkwamen over de vernietiging, maar ook de beelden van een verarmde bevolking, hebben hier eigenlijk gemaakt dat er solidariteitsacties op gang zijn gekomen. En de eerste beelden die we ons allemaal nog wel herinneren, dat zijn die humanitaire konvooien richting Roemenië toe. Dus met hulpgoederen die dan... Hulpgoederen, voedsel, kledij, medicamenten, allerhande materialen zijn toen vertrokken richting Roemenië. Ja. En heeft dat allemaal geholpen? Dat heeft zeker geholpen, want er was een bijzonder grote nood aan elementaire en basismaterialen. Misschien zullen sommige mensen zich dat nog wel herinneren, de ellenlange rijen die staan aan te schuiven aan een winkel om toch maar iets brood of melk te bekomen. Dus er was een bijzonder grote en reële behoefte en nood aan. Ja. Nu, om dat allemaal te herdenken, 25 jaar Limburgs-Roemeense samenwerking, is er een tentoonstelling opgericht en die gaan jullie eigenlijk zondag op Erfgoeddag gaan jullie die openen. Ja. Omdat we daar eigenlijk als Limburgs platform Roemenië-werkingen een unieke gelegenheid zagen om dat zilveren jubileum te vieren. Ja. Het thema van Erfgoeddag is grenzeloos. Gooi die twee dingen bij elkaar, 25 jaar en grenzeloos, dan denken we dat we een mooie combinatie hebben en kunnen maken om niet alleen eigenlijk naar het verleden te kijken,
maar vooral ook naar de toekomst te kijken. Ja. Een toekomst die open ligt. Zij het dan niet meer in de vorm van humanitaire konvooien, maar wel op andere manieren. Dat we gaan samenwerken, structuren mee opzetten, andere soorten van projecten ontwikkelen, samen met de Roemenen zelf dan. Ja. Pater, het is eigenlijk ook een stukje levenswerk dat tentoongesteld gaat worden van u, hè? Want je hebt 20 jaar van je leven gegeven aan die samenwerking. Ja. Hoe voelt dat dan? Dat mensen daar naar komen kijken, dat mensen daar nu wat meer over te weten gaan komen? Ja, kijk, met een zekere fierheid toch wel. Hè? Want het waren achteraf gezien toch wel de mooiste jaren van mijn leven. Ja, toch wel. Mijn priesterleven. Hè? Ondanks de ellende die je daar gezien hebt. Omdat het niet alleen ellende is, maar er is ook enorm veel gastvrijheid en ook enorm veel geloof. Mensen die eigenlijk jarenlang vervolgd zijn geworden, vanaf de jaren 48, worden nu erkend. En vragen om priester te worden en hebben nood aan professoren. En op dat moment ben ik dus in Roemenië binnengevallen. Ja. Je krijgt veel terug. Je krijgt heel veel terug. Ja, en dat zijn dan toch wel de mooiste jaren denk ik, van mijn leven geweest. Ja. Dat is fijn om te horen, hè, Patrick? Ja. Toch? Tuurlijk, en dat is een algemeen gegeven. Als je de ronde doet van de Limburgse Roemenië-comité's, is er altijd wel één element dat terugkomt. Ja. Dat is de vriendschap. Los van de, laten we zeggen, de zakelijke contacten die gedurende 25 jaar is opgebouwd geworden, is die vriendschap, die hechte vriendschap, zelfs huwelijken, die daaruit voort zijn gekomen. Een heel mooi verhaal eigenlijk. Hè? Dus dat is eigenlijk de kern, de grenzeloze vriendschap tussen twee landen of twee regio's die schijnbaar ver van elkaar verwijderd zijn. Dank jullie wel. Heel veel succes met de tentoonstelling alleszins. Ja. En mocht er nog eens iets zijn ooit, dan laten jullie het maar weten. Hè. Goed, dank u wel. Fijn dat jullie erbij waren. Dank.